iedere dag, in mijn woorden gezegd, iedere dag gewoon een teringzooi aan. En vooral hier bij het milieuperronnetje. We hebben hier zoveel overlast van, dat we gewoon de ratten hebben we gewoon hier bij het milieuperron lopen en dat is al bekend. Alleen al in Heerlen zijn er jaarlijks 12.000 meldingen. Dat kan van alles zijn. Hele inboedels, kasten, matrassen, pallets. Waar mensen gewoon 's avonds laat in het donker dan even naast de container komen zetten. Voor de gemeente is de stijging van het aantal meldingen reden om extra maatregelen te nemen. We hebben dit najaar besloten om 2 extra BOA's in te huren die specifiek ermee aan de slag gaan. Dus specifiek met het zoeken van adresgegevens binnen het vuil dat wordt gedumpt. Zodat we ook juist die vervuiler ook kunnen beboeten. Ook de dorpen in het buitengebied merken dat er meer afval wordt gedumpt of achtergelaten na een dagje recreëren. Plekken waar gedumpt wordt zijn vooral, merken we, waar mensen samenkomen. Hè. Hebben het gezellig, er staat een picknicksetje, wordt gebarbecued. Mensen hebben dan ook rommel bij wat ze niet opruimen. Het gemak voor mensen, maar ook een beetje asociaal gedrag, denk ik. Ik denk gemakzucht. Bijvoorbeeld de nieuwe televisie zit in een wat zwaardere kartonnen doos. Dat is natuurlijk wat moeilijker om het klein te maken. De mensen hebben gewoon het geld niet. Snap je? Kijk, je leeft hier in feite in de armste wijk van Heerlen. Ja, en kijk, de mensen die hebben geen €5 voor een bankstel weg te brengen. Want die €5 hebben ze heel hard nodig voor te eten.